Nee, wacht. Ja, op het waan het Sinterklaas zijn, nou dat is het haast. Dus we wachten nog heel even. Mag ik even sjouwen? Ja, vind je het leuk? Wat zullen we sjouwen dan? Sigins komt de stoomboot. Misschien maar mee mij dan. 1, 2, 3. Sjouw je hem al? Hé? Nee. En dan je kleine vriend. Jongens, zie je het? Met Sinterklaas, wat kan je op doen nou? Welke meesters nemen die dan, maar ik ga voor, die hebben een vrouw. Dat best met Sinterklaas, want ik ben toch gewoon als ik een beetje, als jouw Ingrid ben, dan ben ik een beetje jouw vrouw. Want dan mag ik altijd weer altijd van alles zitten, want net hier die de dwaalbal, want ik ga er een keer op. Dat kennen net, want ooit met Sinterklaas ook nog, ik kan het horen. En dan hebben die bijna je net woon van, Adrie. Nee, oké, Sinterklaas, nou dat zet ik dan maar even terug. Want jou op jouw leeftijd nog zou terugzetten. Het dorp in dit gebouw gaan. Er kon wel eens een beetje meer mensen een beetje aandacht schenken aan het feit dat hier oude mensen binnen die wel eens een praatje hebben. Dat heeft Sinterklaas de Mollensen en daarom zei er, ik kom altijd. Nou. Dan ben je stil hier met te wachten. En dat is Sinterklaas ik. Als Sinterklaas, al deze mensen stil op jou te wachten, want ze stil al je zag. Nee, met het pieten binnen Sinterklaas. Want ze gaan niet vregen om een auto te zieken, maar ik zie je nog niks. Dat ben die man, die zoen hier al lang werden. Oh. Nou, dan hoop ik hier nog even en dan ga jou eventjes even bij die leuke mensen daar. Ja, doen we dat even. Zal ik jouw stap dan even vasthouden, Sinterklaas? En misschien jouw boek, Jimma even. Jimma. Zo. Jimma? Oh ja, en doe Jimma. Ik ben er helemaal zenuwachtig van. Oh, helemaal. Oh, de brengen. Oh, jongens, ik kan het behoorlijk. Oh. Wat is dit? Wat is dit? Wat is er gebeurd? Een botsing. Botsing? Oh. Dat is meer een auto dan ik net. Oh, Pieten! Oh, jongens! Oh, Piet! Oh, nee, wat is er gebeurd, Piet? Wat is er gebeurd? Nu is een Piet die het net meer. Ja, Piet! Oh, dat is van Tom! Nu is een Piet. Ik ben hier. Wat maakt bellen, jongens? Ik heb het zelf huizen. Oh nee, die zitten jongens. Hier net. Wat ga je doen? Gaat er een doek op die. Kutsen erop. En dat helpt. Nou, dan hier ik wat dranken. Kutsen erop. Dat had elke niet, hè? Dat had ik, hè? Ja, dokter. Ja, een bijzondere gaven. En hoe gaat het? Oh, zuster. Zuster. Gaat goed? Ik had ze mooi erop, jongen. Dat was maar één die. Oh, sorry. Wat doe je? Nee, Ziet er net zo goed uit. dat is net goed uit, nee. Maar dat ligt ik net, want ik viel het direct niet.
Hier. Oeh, dan mag je gauw bij, want anders slip je nu de bal. Ja, Kenneth. Nog een keer uit de bal. Nee, Kenneth. Oh, dokter en Alex. Oh, ik ben heel blij dat dit helpen worden. We zien het hier nooit aan. Geweldig bedankt. Geweldig bedankt. En dokter is blij dat je hem helpen kon. Nou, wie had je dat? Ja.